Malone CB. Dayo, ten eerste, thanks dat je bij ons wilt instappen. I love man. Ja man. Love, thanks hè. Ja man. Gaan we even een leuke gesprekken proberen te voeren. Ja toch, in school. Laten we gewoon bij jou ook bij het begin beginnen. Dijssel Martis, wat voor persoon is dat? Dat is een persoon... Wie is wacht, voordat ik begin met het interview altijd, doe ik altijd eventjes een minuutje meditatie rusten. Ja. Stil. Ik lul jullie man. Ja, dat is Dayo. Dat is Dijssel. Dijssel is iemand jolly man. Wat jullie zien in de clip, Ja. hoe ik ben in de clip, zo ben ik gewoon in de realiteit ook. Zo ben ik gewoon. Ik ben gewoon, was vroeger een beetje een eethoofd, Ja. maar met de tijd weet je toch, word je verstandig. Ja. Ga je leren van, dat dat niet de oplossing is tot veel dingen wat je wil bereiken, weet je. Dan ga je een counter, ga je een balans vinden, zoeken in je leven. Laten we gelijk daarover een beetje gaan praten. Dayo als kleine jongen. Ja. Hoe ben je opgevoed, opgegroeid? Waar ben je opgegroeid, opgevoed? Ja man, het is een lang verhaal man. Ik ben geboren op Cura sowieso. Ja. En met 7 jaar zijn we naar Nederland gekomen. Oké. We hadden onze struggles, weet je Ja. toch? Maar we zijn niet rijk opgegroeid, laat maar zo zeggen. Ja. Begrijp je? En mijn moeder en mijn vader hadden struggles. En als kleine kind zie je die dingen. Weet je, maar je begrijpt het niet. Je hebt elkaar, weet je toch? Als je elkaar hebt en je hebt love, dan is elke plek gezellig, weet je toch? Maar naarmate wanneer je een beetje wat ouder wordt, weet je toch, wat bepaalde struggles begint te zien, bepaalde situaties begint te zien als kind zijn. Soms zijn er dingen die je niet moet zien als kind zijn, weet je. Maar ja, dat maakt jou de persoon dat je dan uiteindelijk wordt. Wat zijn die dingen dan die je hebt gezien van, dat je toen besefte van, je ouders zijn aan het struggelen? Ja, je weet toch, je ziet andere kinderen hebben veel speelgoed toch, je hebt geen speelgoed. Ja. Andere kinderen hebben eigen kamer. Keren hadden wij dat ook weer niet, je weet toch, we deelden die kamers. Je weet toch, je ziet hun hebben meer dan wat jij hebt. Snap je? Maar dan alsnog, was ik een kind, als ik een bal had, is genoeg zo. Ja. Is genoeg. Dat wou ik dus vragen, hoe ben je daarmee omgegaan? Bijvoorbeeld, je ziet andere kinderen die hebben iets wat jij graag zou willen hebben eigenlijk, maar je ouders kunnen dat niet veroorloven. Ja bro, het was heel simpel man. Het is gewoon zien, het is het willen hebben, vragen. Je krijgt het niet. Nou, je vergeet het man. Je gaat gewoon door, maar je weet ook niet beter toch? Ja. Je weet toch, je weet niet beter. Wat je hebt is wat je hebt. Wat je niet hebt, heb je niet. Weet je toch? Dus zodoende man. En ja, dan groei je op. Dan kom je in Nederland. En dan heb je te maken met een heel andere cultuur. Juist, ja. Weet je toch? En maar ja, zoals ik zeg, ik was 7 jaar toen ik hier was gekomen, weet je. Dus je weet niet echt heel veel. Je groeit gewoon mee in dit systeem. Eigenlijk, snap je? Hoe hebben je ouders je opgevoed? Mijn ouders? Kijk, mijn vader was een echte straatman, weet je. Nou is hij echt een man die zijn fouten heeft gezien van vroeger. En hij doet alles eraan om dingen goed te maken, weet je. Het is een goede man, maar hij heeft veel fouten vroeger gemaakt, snap je? En mijn moeder is een queen man. Mijn moeder is een queen, dat is een sterke vrouw man. Sterke vrouw, een hele sterke vrouw is het. Hele sterke vrouw. Dus hun hebben
Mijn moeder is er altijd geweest, hè, toch? Ze is echt een echte moeder. Ja. Elke vrouw die nou mij hoort praten, die weet precies, die een kind heeft, die weet precies waar ik het over heb, weet je. Je geeft je kinderen alle love die je kan geven, weet je. En dat was zij, man. Zij was echt, is nog steeds. Wat is iets van je moeder die bij jou is bijgebleven tijdens de opvoeding? Iets dat ze jou heeft geleerd of altijd voor heeft gewaarschuwd of iets? Weet je, mijn moeder is een persoon die ons echt ons ding liet doen, hè. Dus ze heeft me nooit verboden van, ja, sowieso van geen slechte dingen doen, weet je. Blijf wel de rechte, juiste pad, maar ze liet ons ook gewoon leven, hè, toch? Van, toch, je maakt je fouten, oké, leer ervan. Weet je toch, maar aan haar attitude zie je wel van, oké, dat heeft haar wel geraakt. Ja. Begrijp je? Zulke dingen, zo'n persoon is zij, snap je? En wat mij wel is bijgebleven, is ja, ik denk toch die respect, man. Die respect naar vrouwen. Wat zij mij heeft laten zien als vrouw zijn, hoe je voor je kind moet zijn, voor je kinderen moet zijn. Dat heeft mij meer respect gegeven voor vrouwen, man. Zeg ik eerlijk. Dus dat is mij echt veel bijgebleven, ja, man. Ja. De reden dat jullie naar Nederland toe zijn gekomen, is dat voor een betere toekomst? Ja. Toen de tijd? Ja, zeker. Mijn vader was eerst naar Nederland, naar Duitsland gekomen. Ja. Naar Duitsland? Ja, hij ging naar Duitsland, naar zijn broer. En vanuit daar zo werkte hij hard, weet je, om te zorgen dat hij ons kon halen. Ja. En uiteindelijk heeft hij het voor elkaar gekregen dat wij naar Nederland konden komen. Ja. En vanuit daar zo gingen we proberen op te bouwen. En toen heeft mijn moeder echt weer moesten vanaf nul af aan beginnen. Op Kira had ze al niet veel. Ja. Weet je, en kwam ze in Nederland had ze helemaal niet, snap je? En vanuit daar opgebouwd. En wat ze nu allemaal heeft bereikt, man. Heb je een verschil gemerkt van toen je van Curaçao naar Nederland bent gekomen? Qua wat? Ja, landen, verschil of als kind zijn nog gewoon. Bro, we kwamen precies in de winter aan. I know. Dan hoef je niks meer te merken. Maar is toch niet serieus. Gewoon, je komt vanuit Cura als 7-jarige jongen en je komt precies in de sneeuw gewoon. Dus je komt gewoon een schildpad uit gewoon en je ziet gewoon witte dingen uit de lucht vallen. Je ziet witte dingen op de grond, het is koud, komt rook uit je mond. Wat is dit, man? Ja, man, dat is me wel bijgebleven, man. Dat doe je nog goed, man. En het leven zelf, heb je daar iets van gemerkt? Als kind zijnde? Ja. Nee, ja. Ja, je merkt van, kijk, je komt in de klas, je hoort een taal dat je totaal niet begrijpt. Weet je toch, en dan is er altijd wel één Johnny. Oké, nee, dat is niet Johnny. Maar er is altijd wel één guyje in de klas dat een auntie is die wel hier is geboren. Weet je, die jouw tolk wordt. Weet je, hij was mijn tolk geworden, man. Dus hij moest me helpen met al die dingen toch, een beetje. Kaas de auntie wilde je. ja toch. Dus hij hielp mij, man. Hij was echt mijn tolk toen, man. Dus ja, je merkt het wel, man. Je weet toch, je merkt ook van dat je een beetje, als kind zijnde merk je dat wel, hè? Dat je toch een beetje apart wordt gezien, weet je. Dat je taal niet goed Juist. kent. Juist, weet je. Dus de laatste jaren ga je volgens mij ook wat meer terug nu. Dat komt ook door je werk. ja. Wat zijn de verschillen wat je opmerkt als je daar bent en hier? Als je daar bent, weet je, ik ben bezig met een liedje. Ja. Ik ga zo mijn dingen lekker nou bij jullie en zo, maar ik ben bezig met een liedje. En die intro zegt: Yeganami Isla, Hala Umroseya, Yamatata Danki pe Connection Commitera Gia. Hey, luister, wanneer ik mijn voet op de grond van Cura zet, man, dat is magic, man. Dat is magic. Elke auntie die naar Cura gaat, die weet waar ik het nu over heb, man. Weet je wat ik lekker vind? Misschien bedoel je dat ook als je daar komt. Je hebt je koffers, alles gepakt. Ja, dat, man. Die warmte die jou pakt van, hé, jij hoort hier. Zo, ja, man. Het is echt, weet je, het is alsof waar jouw navelstreng is geknipt,
dat blijft gewoon een connectie over. Het lijkt als, het is raar man, het is echt raar man. Maar echt, als ik daar aankom gewoon, mijn voeten komen op de grond daar. Ik neem een adem zo, het is toch iets anders weet je. Je voelt je toch echt thuis man, het is een heel ander gevoel. Hey, wat is Curaçao dan? Ja, je hebt het al een beetje uitgelegd, maar wat betekent Curaçao echt voor jou? Curaçao? Ja. Curaçao is, ik voel me als een kind, laat me zo zeggen, ik voel me als een kind die aan het buitenspelen is nu. Begrijp je? Ik probeer zoveel mogelijk kennis op te doen en mezelf op te bouwen. En dan ga ik weer naar huis man. Dan ga ik daar weer lekker slapen, weet je toch? En dat is Curaçao voor mij man. Ik ben nou even buiten komen spelen, ik ben nou in Europa. Weet je? Ik ben mijn ding aan het doen. En alles, maar uiteindelijk weet je, aan the end of the road, weet je toch, als Ja mij provide, weet je, als hij mij beschermt en zorgt dat wat ik wil en dat het ook uitkomt, ik dan op een bepaalde leeftijd gewoon terugkeer naar huis man. Dus dat is wel uiteindelijk je doel. Ja man. Als je een bepaalde leeftijd bereikt en bepaalde doelen in je leven, dan is wel man. wil je daar eindigen, laat me het zo zeggen. Ja man, dat is wel mijn wens man. Ik hoop echt dat ik eindig waar ik ben begonnen. Ja. Wat heb je hier in Nederland geleerd? Zo, in Nederland heb ik veel geleerd man. Veel geleerd bro. Heb je Nederlandse eigenschappen? Laat me het zo vragen. Ja, sowieso pak je bepaalde gewoontes, weet je toch, want je pas je aan. Ja. Weet je, iemand heeft me ooit verteld dat bepaalde vogels, die woonden eerst op land. Ja. Die hadden gewoon van die, hoe noem je die poten van die vogels? Nou, in ieder geval die poten. Je weet toch? En uiteindelijk moesten ze vertrekken naar een gebied waar alleen water was. En op een gegeven moment, na mate begonnen ze vinnen te krijgen. Weet je toch? Het is gewoon eigenlijk, wat ik wil zeggen is van, je pas je aan de situatie. Weet je toch? Je lichaam, het is gewoon, we zijn menselijk, weet je toch? Wij kunnen alles zien. Weet je toch? Gooi ons ergens in de jungle en je moet je aanpassen. Alleen de zwakken overleven het. Ja. Snap je? Dus dat is met mij hier, snap je? Ik ben hier gekomen, toch? Ik heb me aangepast aan bepaalde gewoontes, bepaalde dingen. Maar de meeste gewoontes van mij zijn gewoon echt Antilliaanse bleven, man. Ik hou van mijn rijst met mijn saus, man. Ook al ben ik vegan, toch? Maar toch, zulke dingen, toch? Mijn boontje, maar dan zo'n die rabo erin, maar die boontje die blijft. Snap je? Ja. Hey, je eet geen vlees? Nee, al 10 jaar niet meer. Ik ben de tweede die ik dat hoorde, dus geen kenteken dus. Nee man, nee. Waarom heb je daarvoor gekozen? Rastafari. Rastafari heeft mij doen stoppen met vlees eten. Ja. Dus je bent er ook geen vis? Ja, vis wel, zeedingen wel. Eerst was ik ook met dat gestopt. Was ik meer dan een jaar. Had ik geen vis, niks, alleen maar groenten. Groenten. Je weet toch, maar toen wist ik ook niet van hoe het leven van vegan echt moest, weet je. Ja. Dus ik had alleen maar gestoomde dingen zo. Gestoomde groenten. Je weet toch, meer dan een jaar. Dus dat is niet goed voor mijn gezondheid, man. Ik ben helemaal dun, man. Helemaal dun. En nou begon ik echt te leren van, begon ik vis te eten, toen begon ik te leren van, wat moet ik eten, waar zitten bepaalde vitamines in wat ik nodig heb, weet je toch? Dus zulke dingen, man. Wat ik me afvraag is, hoe belangrijk is cultuur voor jou? Cultuur? Want als ik naar jou kijk, dat zei ik ook tegen Stanley Clementine 2 afleveringen terug. Ja. Ja, ik zie gewoon cultuur in jullie terug. Bro, ik ben de roots. Ik ben de roots voor Cura, man. Snap je? Muzikaal, dat is wat ik elke keer weer naar voren wil brengen. Juist, ja. Snap je? Dat is mijn... weet je, dat kunnen we niet ontkennen. We kunnen wel doen alsof, maar uiteindelijk komt het elke keer weer terug in ons. Weet je. Maar het is ook niet alleen muzikaal bij jou, ook aan je kleding zie je het. Ja? Aan je kledingstijl zie je het ook terug. Ja? Een beetje cultuur. Oké, ja, ik weet niet, ik kleed zoals ik
zoals ik voel, man. Ik ben een beetje crazy ook zo in kleding. Ja, man. Ja, man. Maar ja, het is, misschien trekt het elke keer, weet je. Ja. Trekt het. Ik kies toch nog liever voor een houten ketting. Ja, ja. Weet je, dan voor een bling bling. Ja. Snap je? Ik hou mijn Blackman ting erin, je weet toch? Ja, man. In bijna elk nummer van jou hoor ik Ja. Ja. Waarom Ja? Rastafari. Ja, bro. Lekker, man. Ja, ja, man. Ja, jullie noemen het God. Ja. Die ene noemt het Allah. Die ene die heeft het over Boeddha. Weet je, voor ons Ja. Ja, Rastafari. Is het belangrijk voor jou om dat Ja. te noemen? Ja, man. Ja, belangrijk, het gaat vanzelf, man. Het gaat vanzelf. In bepaalde nummers, weet je, het is niet gemaakt, snap je? Het is niet van, oké, laat me hier, dit. Nee, man. Het is gewoon puur het schrijfwijze en ik voel gewoon van hier. Wacht, dan gaat het en dan, ja, dat. Ik weet niet hoe ik het moet zeggen, weet je. En daarna uiteindelijk wanneer we het horen en iemand spreekt me erop aan, dan zeg ik van, ja, man, ja, dat is mijn adlibs, man. Ja. Ja, man. Zo gooi ik die, het gaat vanzelf. Echt vanzelf, man. Want hoe gelovig ben je zelf? Gelovig, ja, gelovig. Ik vind gelovig een beetje... Is dat te zwaar? Ja, man. Een beetje een gedwongen woord. Geloof. Nee, man. Dat is mijn lifestyle, man. Dat is je lifestyle. Lifestyle, man. Rastafari is mijn lifestyle. Dat is mijn manier van leven, man. Het is alles. Het is het zuurste wat ik inadem. Het is alles. Het is de bijen wat we nou ineens nodig hebben. Nood. Snap je? Het is alles. Alles wat de moeder natuur in balans houdt. Snap je? Het is niet gelovig. We leven het. We geloven het niet. Het is het toch? Ja, toch? Hoe kan ik erin gaan geloven? Ik moet niet erin gaan geloven. Het is er. Ik bedoel dat in jouw lichaam stroomt je van niks, man. Met energie te maken. En alles en nog wat. Alles van dat is voor mij Ja. Dus Ja is alles. Als je tegen mij zegt, je hebt Ja niet nodig, dan waarom adem je? Waarom je leef je? Ja. Weet je, waarom produceer je? Snap je? Dat is Ja voor mij. Dus dat is, en sowieso is dit een onderwerp die je heel lang daarover kan praten. Je is toch met elkaar. Ja. Dan gaan we die mensen in ieder geval niet aan. Nee, man, ik net zeggen, man. Want ik heb heel veel gesprekken zo gehad met heel verschillende mensen. Ja. Discussies die eindigen op oneenigheden met elkaar en dingen. Snap je? En daarna, na een tijdje ga je realiseren van, je moet mensen gewoon in waarde laten. Weet je toch? Je moet niet discussiëren over zulke dingen, weet je. Doe jij, ik doe ik. Weet je toch? Ik doe het via Rastafari lifestyle. Weet je toch? Jij doet het via... weet ik veel hoe, maar zolang het positief houdt, bro, is voor mij cool, man. Hoe kom je erbij om muziek te gaan maken? Daar heb je Nabu. Laat me jullie wat zeggen. Ik was eerst een danser, bro. Een danser? Ja, man. Ik zeg je eerlijk, ik heb heel mijn leven al in de entertainment gezeten bijna. Ja. Heel mijn leven heb ik al te maken gehad met fans, met stage presence, weet je. Ja. En het begon bij dansen. Weet je, ik dans vanaf kleins af aan sowieso. En mijn neef Kenneth. Die hoorde K-Groove. Love, man, represent. Ja, man. En we dansten zo, weet je, bij feestjes thuis. Ja. En zo gingen we naar wijkcentrums, Groenewoud, Spijkenis, Woespiekerie. Maar dans bij feestjes thuis, niet strippen we gewoon. Nee, we waren kleine jongens, hè. Kleine jongens, hè. Pinocchio, Tata Breken, Salto's. Hey, man, we deden echt gekke dingen, man. We waren kleine jongens ook, toch? En zo begon het, man. Wijkcentrums. Daarna begon K-Groove en ik werden één groep. Ja. Samen, weet je, een duo. En toen kwamen we Clarence tegen, See Innocent, ook Love, man. En zo zijn we gewoon eigenlijk een groep gevormd. Innocent Machines noemden we onszelf. En we gingen
weet je toch, we hebben gewoon een beetje verschillende mixstyles, dance-styles in elkaar gegooid. Maar ons echt einde was die Pinocchio, weet je, die bobbeling dingen, weet je. En ik noemde mezelf D-Rock. Heel veel mensen misschien die denken nou, hé, wat zei D-Rock? Ja man, D-Rock. Ja man, en zo gingen we dansen bro, battles gewoon, weet je toch, en we begonnen uit Rotterdam te gaan. Ja. Ik werd Mr. Poppeling voor Rotterdam ineens. En we gingen naar, we gingen naar buiten, we gingen naar Arnhem, Groningen, Den Helder. Overal man, er kwamen battles, elke battle hadden we gewoon gepakt. Weet je toch, geen ene battle verloren. Kan je Zo, toch? ja tuurlijk, ik ken het nog, het blijft in je, maar ik doe het niet meer, weet je toch. Het is meer van... Ik wilde net zeggen, in het vroeg een beetje filmen. Bobbelen eruit gooien. Ja. Nee, zoals we staan ga ik nog een beetje een voetenwerkje eruit gooien. Ja man, zodoende eigenlijk. En ja, zo ben ik alleen maar op de stage geweest man. Stage. En toen kwam die heethoofdperiode man. En dat heeft mij echt een paar keer in detentie laten zitten, snap je? Oké. Ik moest ook wel afkoelen. Maar in plaats om af te koelen, werd het daar alleen maar erger, snap je? En de laatste keer, toen zat ik in een dubbelcel. Ja. Samen met een... Met Angie? Met een guy die mijn mattie was geworden, weet je, we waren echt matties geworden. Ja man. En ik moet hem nog krijgen voor die FIFA man, die Gamecube man. Je had de Gamecube daar op die zaal. Maar de FIFA. Maar deze man was gruwelijk in die FIFA zo. Die man was echt een meester zo. Eentje, kijk aan. Nee man, deze man was bezig in FIFA zo. Ja, maar we begonnen tegen elkaar te spelen, maar ik ben een voetballiefhebber, weet je, want ik ben echt een voetballer vanaf kleins af aan, weet je. En ik ken het spelletje, maar alleen met computer doet hij niet precies hoe ik het wil. En dan laat je al stressen, want hij kan het wel doen, weet je, en ik zie dat hij het wel doet. Dan weet je, broer, me wordt heet daar in die zaal, zo, en deze man lacht zo. We hebben echt we hebben het beste van gemaakt daar, weet je. En Daar dingen gesloopt door dat spel? Ja, nog net niet, want je weet van oké, de volgende avond heb je die Gamecube weer nodig niet. Als die Gamecube kapot is, dan heb je niks om te playen broer, dan is het echt een probleem. Weet je toch? Dus, sorry, ik ga je even onderbreken, even een vraag. Mensen zeggen dat hier in Nederland eigenlijk gevangenis als je vast zit is gewoon een hotel. Hotel, broer. Wat is een hotel aan jouw vrijheid afnemen, broer? Broer, ik kan jou in een huis stoppen, bro, met internet, met alles wat je wil, bro, maar je mag niet naar buiten. Op een gegeven moment, bro, word je toch naar buiten. Snap je? Niet dat wij internet hadden, begrijp je? Ja, we hadden wel internet, maar je weet wat ik bedoel, snap je? Maar, snap je bro, als je in een kleine hok zit, bro, en die deur die gaat dicht, klik, klak, klak. Ja. Door één kijkje waar je gewoon echt, liefst gewoon zijn hoofd door die muur heen wil duwen, weet je toch? Broer, er is niks lekkers aan man, het is geen hotel man. Het is geen hotel, weet je toch? Het is beter misschien is het beter als andere landen. Maar dat maakt het nog niet goed. Ja. Snap je? Als je voor een toets een 4 krijgt, dan kan je niet blijer zijn dan een mannetje die een 1 heeft. Het is beter dan een 3 dan een 2, maar dat maakt het nog niet goed, ja. Snap je? Begrijp je bro, dus... Goed voorbeeld trouwens. Ja toch? Ja man. Nee, is goed, terug naar het verhaal. Ja man, en weet toch, en soms in de avond zit hij gewoon op zijn kamer, op zijn bed bedoel ik. Ja. En ik zat gewoon aan die tafel en ik was een nummer aan het schrijven. Ik was een paar nummers aan het schrijven, waaronder Love You Love You. Zo Bobby had ik een gedeelte geschreven. En Missie Man voor jou man. Maar ik was meer die man van die roots, weet je. Zo'n ding Leon, weet je toch. Weet je toch, Life Story, weet je toch, gewoon echt rebel, weet je toch. En op een gegeven moment daarbinnen heeft me doen nadenken, weet je toch. En toen begon ik echt dingen te schrijven waar ik gewoon kennis van had, weet je toch. Dat is love. Snap je? En ik zat al toen al een beetje in die boeken van slavernijperiode, dingen te lezen, weet je toch.
boeken, vooral toen ik in beperking zat, weet je. Mocht ik boeken lezen. Dan las ik echt veel boeken, weet je. En veel van die boeken waren van die slavernij dingen. Dus ik ging echt een beetje leren van mijn roots, weet je toch. En ja, zodoende eigenlijk, als ik dus terug te komen op die, dat nummer, was dat nummer aan het schrijven zo, toen ging ik die tories spitten voor Angie. Angie lag in het bed, en het was een love song. En ik spit die tory voor hem zo, bam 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 bam, je ziet me voor je. Hij zei tegen mij, Rasta, die tory is gruwelijk. Deze moet je sturen. Ik had nog maar 2 maanden zo te gaan of zo, zoiets. 2-3 maanden soms nog. Ja. Hij zei, als je buiten bent moet je deze tory sturen. Ik zei, ja man, maar deze ding is te soft man. Nee, toch is te soft. Hij zei, no brother, dit is real shit, deze moet je sturen man. Gooi die ding opzij zo, weet toch, en toen ging ik verder weer andere nummers. Op een gegeven moment, elke keer komt hij met iemand anders. Hé, Rasta, speel die tory voor hem, laat hem jou laten zien. Zeggen, hé toch, speel die ding zo, die man zegt ook van, hé no, deze tory is wel bezig, Ras. Ik denk, oké. En zo ging het man, en daarom kwam die laatste stukje die helemaal iedereen kent toch, Eentje Mandame, ja, Eentje Mandame, Joko. Joko is een andere man die van mij, Kirsten Belfort, love voor die man, echt love voor die man, zo'n man, hè, Day One. En met hem is het eigenlijk, ja, toen zei ik van, hey Joko, ik ga een tory sturen man. Toen zei tegen mij, oké, is goed. Toen zei ik, Joko, Eentje Mandame, ja. Die kwam ook gewoon uit de niets, hè. Nee, maar dus in je detentie begon je echt met muziek te schrijven? Ja. En toen echt je solo. Die Shine, dat was die man die eigenlijk tegen mij zei van, hé nou daar joh, we gaan muziek doen. Ja. Want ik had, destijds had ik een vriendinnetje. En haar zus, die ging met die Shine. Snap je? Dus die Shine die kwam vaker over de vloer. Weet toch? En hij woonde best wel ver vandaan eigenlijk. Dus als hij kwam, bleef hij slapen. Ja. Weet toch? En ik bleef daar ook dan. En zodoende begonnen wij echt daar een beetje muziek te schrijven. Hij hielp me met schrijven, hij hielp me met veel dingen man. Op het dancegebied, weet je. En daarvoor deed ik ook wel soms muziek, maar niet serieus, snap je? En met hem werd het iets serieuzer, maar ook meer van, je weet toch, soms wel, soms niet. Je weet toch? En eens verdween ik door die detentie. En nu, en toen, in de detentie, toen begon ik echt mijn solo dingen een beetje te schrijven, snap je? En mijn solo dingen, met hun was het meer dancehall, weet toch, live dingen, levensdingen, dit dat, weet je, stroken dingen. Dat waren de meeste topics, snap je? De thema's van de liedjes. En ik had meer, bij mij was het meer met love, weet je. Jouw muziek zijn altijd positief. Je houdt het, ja man. is gewoon positief. Ja man. Kies je daar bewust voor? Ja. Kijk, ik ben iemand, als ik een keuze neem, doe ik alles eraan om gewoon het voor elkaar te krijgen, snap je? Ik heb gekozen voor Rastafari lifestyle, weet je, en dat heeft mijn leven doen veranderen, een balans. Ik heb een balans gevonden, weet je toch, ik ben rustig, ik ben kalmer, ik voel mezelf goed, weet je toch, dus ik weet gewoon dat dit voor mij, dit was het voor mij, snap je? En dit is het voor mij, snap je? Dus, en Rastafari is all about positive man, all about unity, je weet toch? Eén worden met elkaar, waar we nou om struggelen, waar we nu om vragen, wat we nodig hebben eigenlijk, de unity eigenlijk, dat is wat Rastafari al jaren geleden zei, weet je. Maar niemand luistert, weet je. Oh, het is weer zo'n Rastaman, oh ja, het is weer zo'n Rastaman, ja toch? En nu zien we van die nee, we moeten één worden, want we worden vernietigd. In Amerika gebeurde om een ding, en dan moeten we wel ineens samenkomen, snap je wat ik bedoel, bro? Ja. Oh, Rastafari dingen al jaren roepen, weet je. Eén ding wat we ook in bijna alle nummers van jou horen is Trianobo for Life. Pida. Wat houdt dat in en wat betekent dat voor jou? Trianobo? Ja. Ik krijg gewoon kippenvel. Trianobo is een groep die is een groep eigenlijk. Is een rapgroep. Dancehall, reggae dancehall groep. Trianobo dat die Shine en ik samen hebben
opgericht. Ja. We hebben het samen gewoon, we hebben die naam verzonnen. We hebben gezeten met elkaar, hoe gaan we dat noemen? We gaan het zo noemen en dit gaan we representen. Geen scheldwoorden, positieve dingen, fire, rassen. Weet je toch? Dus alles zit daar in Stereo Nobo. Weet je toch? Dus Stereo Nobo is eigenlijk gewoon iets van mezelf. Is een identity, bro. Is iets wat ik zelf samen met iemand heb opgericht. Juist, ja. Groot heb gebracht, snap je? En die logo tot stand is gekomen met hele betekenis. Weet je, van de Bonaireaanse jongen. Maar ze love voor die man, ook voor die ontwerp. Weet je. Het is gewoon, het is alles van mij, man. Het is alles van mij. Het is iets wat voor mijn eigen is, weet je toch? Juist, ja. Het is gewoon van mijn eigen shit, weet je toch? Het is niet van, ik heb ergens getekend. En weet je toch, ik represent hun door. Ja. Nee, het is mijn ding, weet je toch? Het is mijn ding. Ik kan het alleen maar groter maken. Ja. Begrijp je? Want waar hij nu is, die naam dat Stereo Nobo heeft gekregen, weet je, blijft gewoon, gaat gewoon de geschiedenisboeken eigenlijk van Maar is het een groep of een label? Nee, het is een groep. Het is een groep. Ja, een groep die ik gewoon echt op een dag een label gaat maken. Oké, toch? ja. Dus het is nou op dit moment gewoon een groep. Ik heb geleerd dat als muzikant, zanger of zangeres, al jouw liedjes jouw kindjes zijn. Net als jouw kindjes, jouw kinderen. Ja. Maar heb jij een nummer of een liedje van jou die zegt van hey, deze is echt mijn nummer 1 of deze heeft een impact op mij? Ja man, maar die is mooi man. Kijk, het is gewoon, net als je zegt, dat is wat je zelf zegt eigenlijk. Elk nummer, elk nummer is verschillend man. Ik zet mijn nummers op, ik luister naar mijn nummers. Elk nummer die ik hoor, krijg ik een ander gevoel bij. Snap je? Want op het moment dat ik dat nummer eigenlijk tot stand heb gebracht, had ik een gevoel erbij, snap je? Juist, ja. En die gevoel komt sterk bij mij terug. Dus een favoriete, ja, weet je, wat is favoriete? Wanneer ik blij wil zijn, weet je, dan weet ik precies welke mijn favoriet is. Maar wanneer ik down wil zijn, of wanneer ik, weet je toch, dus. Maar als je tegen mij zegt, ja, kijk, Misty Mambo for real. Ja, dat is een die heeft zo'n fucking grote historie achter zich. Een hele gebeurtenis erachter en een opbouw van Dajos daarachter. Ja. Dat ik hem tekort zou doen eigenlijk als ik hem niet zou kiezen, weet je, als ik Misty Mambo for real niet zou kiezen. Dat is wel mijn favoriete nummer, snap je? Maar ja, al die andere nummers hebben dat ook. Als we het over hebben bijvoorbeeld... Ik denk Gosa. Ja, ik wil net zeggen Gosa. Gosa gaat heel persoonlijk en diep man. Ja. Ja man, Gosa gaat echt gewoon... Wat ik gewoon... Ik wil je niet emotioneel gaan maken. Nee, maar die tijd, je weet toch, kijk, het is 2 jaar geleden. Je weet toch, het blijft gewoon sowieso, die wond blijft. Maar ik praat er nu veel makkelijker over, snap je? Veel makkelijker. Het is niet dat ik emo gaat worden of zo, weet je. Ja, want een van de dingen wat je daarin noemt is het verliezen van je broertje. Ja, wie is Farid? Farid is mijn kleine, mijn broertje die overleden is. Man. Ja man, dat is mijn broertje man. Ik bedoel meer, wat is hij voor jou? Wat verband had je met hem? Het is die type broertje dat je gewoon... Deze irriteert mij ook soms. Maar is het echt je bloedbroertje of? Ja, bloedbroertje. Okay, het is, daarom zeggen we, het is gewoon mijn broertje. Ja. Van moeder en vaderskant allebei. We zijn gewoon, ik heb die man, ik kan me niet herinneren, maar ik heb die man uiteindelijk binnen zien komen als baby, omdat mijn moeder was bevallen. Ja. Je weet toch, dus het is gewoon een bloedbroertje. Gewoon van vader en moederskant. We zijn samen opgegroeid. We zijn nooit uit elkaar gegaan. Dus gewoon echt als broertjes die gewoon in huis zijn opgegroeid met zijn vader en zijn moeder. En uiteindelijk ben ik uit huis gegaan, je weet toch. En we zien elkaar regelmatig. Die man komt me opzoeken. Je weet toch, mijn zoontje was geboren. Je weet toch, hij is trotse oompie. Die komt zijn neefje elke keer halen. Je weet toch, dus het is gewoon echt een bloedbroertje. Gewoon echt real. Ja, en toch? Ja, hoe is dat dan om je broertje eigenlijk te verliezen? Eigenlijk je day one. Klopt wel. Ik heb nog nooit zo'n pijn gevoeld man. Ik heb wel eens mijn arm gebroken. Ik ben meerdere malen geblesseerd geweest, weet ik veel van manieren. Ik heb tand verloren. Matties verloren. Maar nog
nooit een broertje of zo, man. Weet je, dus die pijn die was echt, die was anders, man. Dat was een andere level, man. Weet je, het grappige is, we rijden nou gewoon precies bij die uitvaart van hem, waar zijn uitvaart was. Oké. Daar op de punt, ja, man. Ja, man, dus die pijn die was next level, man. Die was echt next level, joh. Die is echt... Want volgens mij heeft het echt wel wat met je gedaan. Dat is normaal natuurlijk. Want je hebt zelf je laatste EP aan hem gedaan. Ja, man. Wow, jullie zijn bogen. Ja, man, die laatste EP die was naar hem, man. Na dat gebeuren, dat was mijn laatste nummer die ik had released toen hij overleden was een jong meneer Rabon. Dat was voordat hij kwam te overlijden of nadat? Nee, dat kwam voor dat. Kort voor? Ja, net ervoor. Dus dan moest ik zeggen, ik zat in de studio. Ik had eigenlijk begonnen een nummer te schrijven voor hem. Precies nadat het was gebeurd, maar ik kon niet verder gaan met die nummer, man. Door verdriet, weet je. Ja. En daar leg ik eigenlijk uit van Sintando din studio tá gravando, ora nanga belmi, bisa charge ayamabu, va. Eu posso explicar o que mas sinti, level de doloi, não te posso cubo comida. Weet je, dus ik was net die nummer van Jong Meneer Rabo aan het beluisteren, man, bij MB. En nog iets grappigs, we hebben het erover en hier achter is MB gewoon, hè. Dus hier achter is mijn studio. Ja. Weet je, en Allemaal toevallig. ja, man, allemaal toevallig gewoon, hè. Dat is gewoon ja. Ja, man, dus ik zat in de studio, man, samen met Angie. En MB die had me gezegd, dus we waren daar gekomen eigenlijk om die eindmixing te horen van Jong Meneer Rabo, weet je toch. En ik wist van, Jong Meneer Rabo, die gaat echt een knaller worden, man. Ik wist het, weet je. Ik zit in de studio zo en ik hoor die afmixing zo en ik denk, wow, best, ja man, repeat. En dan ga ik elke keer kleine foutjes eruit proberen te pikken, weet je. Maar er zat gewoon geen iets, er zat niet iets in wat ik niet lauw vond, weet je toch. Dus ik bleef hem luisteren zo en ineens, bam, gaat mijn telefoon. En ik neem mijn telefoon op zo. En mijn broer is een serieuze kijker, weet je. Hij is een mannetje die niet echt snel geintjes maakt, weet je. Dus hij is echt best een serieuze jongen, weet je. Dus hij belt mij, hij zegt tegen mij, hey, Farid is overleden, man. Maar ik hoorde hem niet zo echt goed, weet je. Ik hoorde het wel, maar het leek alsof ik het niet wou horen, weet je. Ja. Dus ik zeg tegen hem, doe eens even die muziek zachter. Hij gooit de muziek zachter en zegt, wat zeg je? En hij raadt dat, man, zo, weet je. Je weet wanneer je gelatine benen krijgt. Broer, zo werden mijn benen, man. Zo, man, brak. Dan pak je gewoon een scheurtje, weet je toch? Broer, die brak me, man. Brak me gewoon daar zo staande gewoon. En je moet me aankijken van wat is met hem gebeurd, man. Schrokken, man. En wie moest mij brengen, man. Ik moest nog mijn moeder die nieuws gaan brengen ook, bro. Jij moest dat... Ja, man. Het is niet zomaar iets. Zo. Ik weet niet wat erger is, weet je, dat ik het te weten kreeg of dat ik de reactie van mijn moeder moest. Ja. Ik weet niet wat erger was, man. Hoe heb je jezelf op je been gehouden in die periode? Zo, man, boem. Ik zeg je eerlijk, hè. Ja, hier was hij uitgegaan, man. Op de been gehouden? Ik weet het niet meer, man. Ik denk de periode daarna weet ik wel van mijn broer, mijn zoontje. Mijn zoontje heeft echt veel geholpen, weet je. Hij was zelf nog een beetje te jong, weet je. Hij realiseerde het wel, maar weet je, hij was te jong. Hij was 2 jaar of zo, 3 jaar. Weet je toch, hij had een band wel met mijn broertje en alles, weet je. Hij vroeg om hem, hij vraagt vaker dan om hem, weet je toch, waar is die? Weet je toch, maar ik denk dat het echt door mijn zoontje komt dat ik echt een beetje, je weet toch, die kracht probeer te vinden. En je weet toch, je wil sterk staan voor je moeder. Je weet toch, zulke dingen, je weet toch, je ziet je vader breken terwijl het een man van de straat is, weet je toch, dit is zulke dingen. Maar die dingen hebben mij weer, weet je toch, de kracht gegeven van, hey daar, je weet toch, je moet er staan voor hun, je weet toch, je moet toch met hun erover hebben. Ja, zodoende, man, zulke dingen, man. Maar het is een lastige periode. Als je nou hoort hoe mensen, weet toch, mensen die overleden zijn. En dat ik hoor van,
hun mensen hebben verdriet, ze moeten door die periode heen. Hey, Jij weet wat het is. Ja man, ja man. Zoveel man, daarom liefde is mooi. Je moet echt bij liefde houden, snap je? Als je liefde gaat gebruiken van iemand is weg, ik voel pijn omdat ik van diegene hou, dan gaat je ook breken man. Je moet echt eigenlijk, is de bedoeling eigenlijk dat als iemand overleden is, moet je denken van ik ben blij dat ik diegene mocht leren kennen man. Weet je wel, dank dat ik jou heb leren kennen. En dan is die pijn denk ik wat meer te verdragen man. Is dat echt de enige moment in je leven die is geweest, het ergste moment eigenlijk in je leven, die jou even beneden haalde of dat je even niet jezelf kon hebben? Ja man. Ik denk het wel. Of waren er momenten in je leven dat je dacht van, waarom gebeurt dit met mij man? Ik doe zo mijn best en... Natuurlijk, met heel veel dingen man, met heel veel struggles wat ik in mijn leven heb. Weet je, denk ik van, waarom moet ik deze dingen nou meemaken? Ja. Weet je toch, maar... Weet je toch, Ja geeft de battles niet zomaar aan mensen, weet je toch. Die struggles, hij weet precies wie en wat die struggles nodig hebben, weet je toch. En dat denk ik denk wel veel aan dat, weet je toch. Van, weet je, ik zit wel in deze shitperiode, maar het heeft een reden. Snap je? Het is niet zomaar dat ik hierin zit. Begrijp je? En dat zorgt wel dat ik gewoon echt sterk blijf voor veel dingen, man. In de muziekwereld? Met tegenslag gehad? Mijn muziekwereld? Ja. Kijk, mijn grootste tegenslag in de muziekwereld was echt toen mijn broertje overleden was. Ja. Dat ik gewoon een hele periode niks heb gedaan. Ik heb een hele lange periode dacht ik van, no man, ik ga niet deze periode, omdat ik down muziek maken. Juist, muziek maken die mensen breekt en keer op keer, weet je toch, want ik ben in mijn down periode, weet je, dus wat vraag je anders. Weet je, ik ben een man van, ik maak muziek naar hoe mijn gevoel is. Snap je? En als ik dan uiteindelijk alleen maar maandenlang achter elkaar alleen maar muziek maakt die down zijn, of muziek maakt die een soort van blij moet lijken, maar het komt niet over bij de mensen. Weet je, nou dan zit ik liever stil. Snap je? En dat heeft me echt, dat heeft mijn muziek eigenlijk een beetje naar beneden gebracht, in de zin van, Jong Meneer wordt released, weet je, was een hit geworden. En na Jong Meneer Aboe, toen had ik, met Brian D. Juist, die ook nog, hadden we ook nog release, maar dat was echt de periode dat die jongen echt overleden was. Weet je toch, dus we moesten hem nog begraven. En ik was op Cura die clip aan het schieten en toen kwam ik gelijk terug, weet je. Dus na die periode echt, toen had ik echt stilgezeten man. En daarom kwam ik daarna met die EP, die recovered, weet je, ik ben hersteld. Ja, dat wil ik net zeggen, ja, je EP heet Recover, maar dat is de reden dus dat je... Ja, recovered. Dus, wat heb jou gezegd van, Dayo, laat de rebound. Wat zie je? Veel fans man. Heel veel fans man. Heel veel fans hebben mij, dus, ja man, heel veel fans die hebben mij echt, fans en weet je toch, bepaalde vrienden. Ja. Hebben ook gewoon gezegd van, de muziekwereld die mis je muziek man. Muziek positivity en weet je toch, die jolly, die love. En heel veel queens. Heel veel queens hebben ook aangegeven van, missen wel die love songs man, missen wel die muziek van jou man. Weet je, en dat heeft me wel, toen ben ik gaan werken aan die EP, weet je. Gaan werken aan die EP. Een vraag over die recover, wat is Nico Sawa? Wat betekent dat? Nico Sawa betekent... vind ik zelf trouwens. Sorry? Het is echt een mooi nummer, vind ik. Ja man, Nico Sawa. Nico Sawa is, betekent I'm okay in Swahilis. Swahilis is een dialect, is een taal uit Afrika. Kenia wordt gesproken. In die omstreken. Er komen dingen aan, zeg je. Je bent bezig met nummers. Lekker. Wacht even, ja man. Gaan we, want ik hoor je nu voor het eerst eigenlijk Nederlands praten. Kunnen we ook meer van Nederlandstalige muziek verwachten van Dayo?
Weet je, ik heb bepaalde dingen in het Nederlands, hè. Met veel Nederlandstalige dingen. Ja. Ik ben ook met een andere producer bezig, een jonge guy, ik spijkenissen. Robin. Gruwelijk, hij maakt een paar beats. Hij mastert deze jongen, hij heeft echt talent. Man. En via met hem ben ik ook wel met een bepaalde nummers bezig wat Nederlandse dingen in wil gooien. Ja. Maar weet je, ik ben heel vervelend toch. Het moet echt gewoon precies zijn hoe ik wil. Ja, Als ja. dat niet is zoals ik het wil, dan doe ik het niet. Snap je? Dus zoveel de Kingdom, in Nederlandstalige stukken erin allemaal. Daar heb ik ook echt voor gezeten van, ik wil het precies, het moet echt precies overkomen bij die mensen zoals ik het wil, dat ze het begrijpen. Weet je toch? Ja, ja. En niets anders en ook niet, weet je toch, dus daar heb ik ook een beetje wel goed voor gezeten. Een beetje gescratcht, een beetje een paar dingetjes veranderen. Weet je toch? Dus voor deze dingen die ik wil gaan releasen waren ook een beetje Nederlandstalig in zin. Daar wil ik wel echt goed voor zijn. Maar ik heb genoeg de tijd, want ik heb ook bepaalde nummers, wat in Pavements, dat ik nog in de studio heb liggen. Juist, Die ja. ik ook nog wil releasen, weet je. Die moet ik ook nog gaan releasen. Weet je toch? Kijk even de tijd vooraan. Ik heb bepaalde artiesten nodig. Ja, laten we zeggen. Er zijn een paar nummers waar een featuring voor open staat, weet je. Ja. Maar ik heb nog niet daadwerkelijk echt gekozen van wie erop gaat of zo, weet je. Hij staat nog een beetje open, een paar nummers. Weet je, dus die dingen wil ik eerst releasen. Ja. En dan wil ik overgaan naar die Nederlandse dingen. Ja, ik ga wel wat Nederlandse dingen erin gooien. Nog één ding. Ja, je bent zelf een soort van versteld van de informatie die wij hebben. Want veel interviews heb je niet. Kies je daar bewust voor? Ja, weet je wat het is? Ik krijg veel aanvragen voor interviews. Ja. En al die dingen, weet je, maar weet je wie is serieus bezig, wie niet. Je hebt ook van die mensen die denken van, we willen wel met daar even praten, maar er zit totaal geen inhoud in die dingen. Ja. En ik ga mijn tijd niet voor doen met die dingen. Snap je? Ja. Ik heb genoeg te doen. Je weet toch, naast muziek heb ik ook mijn eigen bedrijf in de haven, weet je. Ben ik ook ZZP'er. Oké. Ja. Dus toch, ik heb genoeg dingen te doen, ik heb genoeg afspraken, weet je. Ja. Dus het is niet van, er wordt een interview en ik spring gelijk van, ja oké, let's do it, weet je. Maar met jullie is, jullie zijn master, man. Jullie zijn master, man. Je weet toch, ik had een paar afleveringen van jullie gezien. Ja. Je weet toch, en dus ik ben wel kieskeurig in die dingen. Oké, ja. Zoals ook met featurings, met alles ben ik kieskeurig, man. Ik doe niet dingen uit strategie, dingen uit love en energie, je weet toch. Lekker man, lekker man. Ja. Dus wij moeten eigenlijk Super dankbaar zijn. voelen dat je hier zit. Ik ben jullie dankbaar dat ik hier mag zitten met jullie, man. Sterk, man, sterk, man. Wat zijn de dingen die we binnenkort van Daya kunnen verwachten? Los van muziek. Je hebt al eentje opgenoemd bijvoorbeeld dat Strea Noble een label zou moeten worden uiteindelijk. Ja. Wat zijn de dingen die we nog meer kunnen verwachten? Dingen die je nog meer kunnen verwachten. Ja. Weet je, ik ben met iets heel groots bezig. Volgend jaar, man. Volgend jaar, maar ik kan niet heel veel over loslaten, weet je. Ja. Er zijn al contracten getekend. Dus alles zou zo goed als rond moeten zijn. Ja. Maar nog wil ik het niet doen zolang niet alles klaar Concreet is, zeg maar. Juist, Ja. de puntjes op de i, maar ik zeg je eerlijk, man, ik heb echt iets leuks voor de mensen op Cura, man. Oké. Weet je toch, en ik hoop dat dat van Cura ook nog uitbreidt naar. En daar moet ik met een paar mensen ook nog aan tafel mee gaan zitten. En die mensen willen ook aan tafel zitten. Die mensen die zijn enthousiast. Weet je toch, dus we gaan. Ik voel een concert aankomen of zo. Ja, je die lekker Ja man. Dus ja, man, ik ga mijn dromen vervullen, man. Mijn dromen, weet je toch, beetje bij beetje bereik ik ze. Ja, doe je het allemaal voor. Met de love van ja. Ja, man, zeker. Zeker. Hey Dayo, hoe goed ben je mensen motiveren? Mensen motiveren? Ja. Ja, je hebt fans die
vond het jammer dat jij even stil zat. Ja man. Dus ik tegen jou, sta op. Kan jij tegen andere mensen? Ja man. Ben je goed in dat? Ja. Tuurlijk. Boys, luister. Alle artiesten ook. Alle artiesten die bezig zijn met muziek, met dans, met wat dan ook man. Met bass, met drum. Voor mij zijn jullie allemaal artiesten, hè? Toch? De managements, de organisatoren en alles. Broers, laten we wat meer positiviteit brengen in deze dingen man. Weet toch, we verliezen broers. We verliezen broeders, we verliezen zusters. Moeders verliezen zonen, dochters. En voor wat? Voor alleen geld man, geld en negativiteit man. Jullie ogen open man, wake up man. Als ik mijn bril voor die shit af moet doen, doe ik die bril shit af, weet toch? Voor jullie, ja man. Wake up man, word wakker man, we worden echt uit elkaar geschud man. Weet toch, breng een beetje positiviteit voor de kinderen. Weet toch, als onze generatie al verpest is, oké. Is cool, is geen probleem, we hebben het zelf gedaan. Maar laten we niet die volgende generatie ook kapot maken met onze dommigheid. Juist. Ja. En shit man. Weet toch, word wakker man. Weet toch, we willen onze zoons ook zien opgroeien. Wij willen ook nou ook niet in de schoenen gaan zitten van onze ouders. Weet toch, met die pijn zitten dat we een kind zijn verloren en die dingen man. Maar we hebben het wel zelf in de hand, snap je? Dus wake up man. Er gebeuren veel dingen die wij niet weten, dingen die niet op de nieuws komen. Weet toch, de dingen die ze willen dat wij zien, dat komt op de nieuws, snap je? Word wakker man. Word wakker, die toer is echt serieus man. Er zijn echt veel levens weggegaan man, veel talenten. Weet toch? Ik hoop dat jullie echt wakker worden met die shit. Ik blijf sowieso positief alleen maar drukken. Maar zal je nooit meer over guns showen, of weet toch? Ik weet dat is wat jullie leven, dat is wat jullie identiteit is. Maar die dingen moeten we niet in beeld hoeven te brengen, weet toch? Als dat is wat jullie willen leven, Roema, oké, is cool, maar weet toch, verpest de anderen niet man. Wake up op die shit man. Weet toch, ga niet unity alleen maar schreeuwen, maar ook doen. Ik hoop dat jullie die dingen realiseren, weet toch? Ik gebruik muziek om positiviteit naar boven te brengen, man. Om ons te steunen, man. Ik doe dat ook zo. Ik kan het niet alleen. Het geld dus. Ja toch. Duidelijk toch? Hij heeft gewoon zijn bril afgezet voor jullie mensen. Ja broer. Weet je dat het true is? Ja broer, ja man. Ik meen het, weet toch? Het is echt... het is drama man. Maar ik denk dat het ook belangrijk is om dat te gaan beseffen. Ja man. Weet toch? We moeten wakker worden man. We moeten echt wakker worden. Die zitten gewoon te kijken naar de show gewoon. Weet toch? Oh, ze beginnen elkaar zelf af te maken. Ja. Oh, mooi man, dan hoef ik niks te doen, weet toch? Ja. Die zitten gewoon te kijken van, mooi, oké, die. Oh, hij heeft die vermoord, oké, dan geven we hem even levenslang of geven we hem tanto aan. Dan zijn we ook van hem af. Ja. Weet toch, 2 vliegen in 1 klap. Ja. Snap je? Ja. Terwijl als we gewoon unity zijn, als we uniten, weet je, elkaar steunen. Van de kleinste dingen broer, van de hele kleine dingen. Ik zie veel artiesten nou die sharen ook elkaars dingen, je weet toch? Dat is mooi om te zien zo. Dus elkaars muziek, elkaars hossel gewoon steunen, want uiteindelijk bro, je weet niet wat die artiest ook allemaal heeft meegemaakt in zijn verleden voordat hij daar is. Ja. Je weet toch, je weet niet wat voor struggle die man heeft meegemaakt man. Je weet niet hoeveel honger hij had voordat hij nu daar op die stage staat en hij wil zijn money maken. En door 2 klikken op de knop, weet je, delen, klik. Weet je, misschien een hartje erbij zetten van hey, good job, weet je. Het moet natuurlijk ook positief zijn, vind ik dan, weet je toch. Maar share elkaar zijn dingen man, je weet iemand zoals ze niet bro. Sterk mensen. Moeten we nog meer zeggen? Waar kunnen mensen jou vinden? Als ze jou een beetje willen stalken, iets meer willen oppeppen van nieuwe muziek. Ja, in mijn social media's man. In mijn social media's, volg op Facebook, Dayo Martis. Dat is mijn fanpage, daar gooi ik alles van muziek op. Maar op Dayo Stereo Nobo, daar is een beetje wat meer persoonlijke dingen, je weet toch? Fotootjes en shit. Instagram ook, Dayo Stereo Nobo for life. Met een 4 mensen, met een 4. Dayo Stereo Nobo 4 live. We sowieso in de beschrijving, dus oké. Nou, gooi dan ook gelijk die snap. Snap zet ik ook wel eens op.
Maar volg man. Volg, steun, show love. Dus Dayo man, Dayo. Dayo is al Dayo Martis. Dayo ken me nou. Goeie die coração, Dami. Ja man, Dami. Merk mensen, bedankt voor het kijken. En vergeet niet te abonneren op ons kanaal. Zo blijf je ons volgen. Er komen nog meer afleveringen aan. Ik ben Dio. Ik ben Sontje. En we zitten hier met... Dayo, Stringo Nobo for life. Peace. Peace. Gosta de bebida, bror. Abre water, baixa tiki, pede fundo lang. Ai, de bom dia, nos do topa, trobe cubos lang. Gosta de bebida, cês. Wago para strong, wabon que de triste, mês. Saco do angle, guarda dolo, 13 passo, mês.